Ja, ik vertel het toch even, Volker. tuurlijk. Nou, ik zeg hem even voor de mensen thuis uitlezen. Volker die had een theaterbus, maar die bus die leent er van... Ja, het busmuseum in Oosterhoule. Ja, precies. Ja. Dat laatste moest ik even vernieuwen nog. Goed, en hij doet er de theatervoorstellingen. Ik zei, kom even, ik kan er even wat toe vertellen, et cetera. Hij zou met die bus hier komen douwen. Oh ja, dit is En we hier de camera's boeten en al je loot. En dus die bus die moest er komen. En dan komen we mooi met Volkert in die bus. Nou, de kist het wel televisie en radio, leuk. Maar Volkert, wat gebeurde er voor hem, hoor? Ja, ik meen er net een beleid. Het is eigenlijk heel... Ja, het is heel jammer. Maar het is aan de andere kant ook weer mooi. Want die bus, ik belde van het Moordmuseum op. Ik zei, nou, hoe vier ben je hem? Ja, net heel vier. Want die bus die wie al bezet. Want die moest een trouwerij rijden. Want omdat het zo mooi is, mensen gaan trouwen. En die wil die bus dan als trouwerijbus hebben, als vervier. Nou ja, ik zei, ja, dan moet je hem in gang beginnen. Ik zou wat met Willem hier misschien in de studio trouwen gaan. Ja, ik heb nou, dat zou ik nog wel kennen trouwens. Ja, dat zou best kunnen. Trouwambtenaar. Ja, dan kun je ook even oefenen hoe dat gaat. Ja, precies. Dat werkt weer mooi. Ja. Ik weet dat douw bij mij oefening wel trouwens. Hè? Maar, Nou ja, weet het net. De wonderen ben de wereld nog net uit. Nee. Maar goed, ik hier sabbat met die eraan, want wij zijn er over vrolijk onder. Maar uw hele plan die gang even. Ja, wij hier zo'n briljant, prachtig mooi plan. Maar ja, die moeten we dan maar even niet vet houden. Ja. Nou, ik zei, kom Del en neem even de dames mee. Daar ring ik nou even in, want ik hier staan en hoe die vaststelling praten. Ja. Neem de dames even mee, die wij intussen al heel goed kennen trouwens. Hester en Femke, zussen. Al regelmatig bij ons in het programma. Want die hadden dan ook weer een rol in die theaterbus. Ja, dat klopt. Wat? Wij maaien muziekbegeleiders is maar in de bus zelf. Dus het maar de theater zelf uit de maatje. Maar ik zijn eigen nummers en pick-offertjes voor de leuk natuurlijk. Oké, maar dat voel ik vrij. Hij speciaal voor deze vaststelling noemers kunnen, maar nee dus. Nee, we spelen je maar koffers in deze bus. Ja, dat gaan we Jood ik dan. Welke? Wij spelen Freedom van Jason Mraz. Okay. En wij spelen een mashup. Ja. En dat liet ik nog een beetje... Doe eerst die van Jason Mraz even en dan praat ik even met Volkert en dan kom ik wel bij je. Zullen we het zo een beetje doen? Ja, is goed. Hester en Femke. I pictured something, it's beautiful. He's full of life and it is all blue. I see a sunset on the beach, it makes me feel calm. When I come, I feel good. And when I feel good, I say, let the joy it brings, well, makes me feel good. And when I feel good, I say, let the joy it brings. So come on along, I know you really want to feel our song. We've got some light to bring, we've got some joy in this thing. So come on along, I know you really want to feel our song. We've got some light to bring, we've got some joy in this thing. Oh, oh. Can you feel the joy that it brings? Can you feel the joy that you let yourself sing? Oh, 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 I love to share my thing. I said, come on along, I know you really want to feel our song. We've got some light to bring, we've got some joy in this thing. So come on along, I know you really want to feel our song. We've got some light to bring, we've got some joy in this thing. Ba-ba, ba-da-ba-ba-da, ba-ba, ba-da-ba-ba-da-da-da, ba-ba, ba-da-ba-ba, ba-ba, ba-da-ba-ba, ba-ba, ba-da-ba-ba-da, ba-ba, ba-da-ba-ba-da-da-da, ba-ba, ba-da-ba-ba, ba-ba, ba-da-ba. So come on along, I know you really want to feel our song. We've got some light to bring, we've got some joy in this thing. So come on along, I know you really want to feel our song. We've got some light to bring, we've got some joy in this thing. Ba-ba, ba-da-ba-ba-da, ba-ba, ba-da-ba-ba-da-da-da, ba-ba, ba-da-ba-ba,
ba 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 da ba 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 da ba ba da ba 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 da ba ba da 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 ba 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 da ba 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 da ba ba. Ja, Hester en Femke, toch aan nog een mashup. Ja, ik ben heel benieuwd. Volker, ik weet net dat het Trodij komt, dat Studien Dij net hast. Maar was wel leeuwen dat op dit moment de studio waar wij binnen... het enige plak in dit hele gebouw is waar nog stroom is. Nou, ik denk dat het om mij laat. Je hoort alleen maar ongeluk. Maar echt, alle computers, lichten, wc, alles is uitdouwen. Ik heb hier tot 8 uur, dus... Nee, maar wij sturen nog steeds uit. Dat is wel mooi. Ja, dat is een wonder. Ja, mis komt die trein, hè? Ik wil het net douwen. Ja, Murphy, hè? Ja. Nou, we klappen je door. Dankjewel, Volkert. Ja, alsjeblieft. Nou, goed, kist ik omdraaien. We houden het spannend, hè? wij- De haast wel wat van spanning. Ja. Autocross. Hè? Ja, dat weer fantastisch. Dat weer geweldig. Hey, vertel hem. Mijn Hester Femke in de bus. Wat doe je hem correct met die theatervoorstelling? Nou, wij toeren met een oude oldtimerbus om. En we doen dan een prachtige route om het zoeken maar heen. En onderwijs dan kunnen mensen, en die kunnen in de bus stappen vanzelfs. En die krijgen een hele theatervoorstelling te zien. En al dat wij reden de binnen, zeg maar. En onderwijs, nou ja, dan hak acts en verhalen in de bus. En Hester en Femke die wisselen dat dan al met muziek. En dat nemen wij busterbalijk. Busterbalijk, Ja, precies. Nou ja, en dat doen we dan elke laatste sneeuw van de maanden. Wij zijn in februari dit jaar ben we begonnen. Nou, we gaan nog tot oktober. Dus er staan nog 3 voorstellingen op papier, zeg maar. En nou ja, dat is heel leuk. Tenminste, dat is wat wij weer van mensen weer omkrijgen. Hoe kunnen we je vinden, is mij? In een website of iets zoals, Facebook? Ja, Facebook natuurlijk. Volkert Wesseling of Hester en Femke. Want die vertellen ik op van alles en al wat over de bus. Ik dat de pech krijgt en zulke dingen meer. Dus Ja, helemaal al stilstaan of net? Nou, haast. Toen rond de koolvloeistof die rond waren. Nou, dat weer een spannend moment. Maar riest u dan zelf of is er een chauffeur bij? Ja, wij hebben er een chauffeur bij. De busmuseum, dat is een samenwerkingsverband wat ik met hun doe. Ik doe het theatergedeelte en zij leveren de bus. Dat is een prachtige gearworking om het samen te zeggen. En dat museum dat heeft al je vrijwilligers. En waaronder buschauffeurs, oude buschauffeurs. En die mag graag nog wel rijden. En een chauffeur die stapt achter het stuur en die reed dus het zulke maar om. En die heeft heel veel lawaai om elkaar, omdat wij spelen. En dat vindt hij wel mooi. Ja. Hoeveelste vaststelling is dit trouwens? Was Was er toch meer in of niet? Ja, ik ben heel slecht in tellen. Ik zie Hester even om. Nee, die is echt heel slecht in tellen. Ja. Die hebben al een hele productie. Wat zei je, Hester? Ik denk dat we al heel veel herdienen. Dus dat is moeilijk om te onthouden. Ja. Oké, hoef het ik net te weten. Ik vind het al wel prima. Maar wie net de eerste in ieder geval. Nee, ik ben net de eerste. Maar we hebben nog 3 op papier. Dat weet ik dan wel weer. Eind van de maand. Einde van de maand, elke laatste sneeuw van de maand dus. Ja. En hoe laat stap je hem dan op? Hoe laat maar meestal in de wezen? Nou, in augustus dan stappen we om 8 uur op. Meesten die kunnen kaart. Moas? Jong. Oh, Ja. zo is het. 20.00. Ja, hoor, dan hebben we dat ik weg. Ik zou de verkeerde... Ik zou maar als maagtoren mij mee zeggen. Nou ja. Nee, dan geven we maar de concurrent naar huis waarschijnlijk. Nee, dat moeten we net hebben. Maar 29 augustus dus om 8 uur jongens. En in september en oktober, de datums die staan wel op mijn website www.volkertwesseling.nl. Dan toeren wij om medisch om 4 uur. Maar dan is het alweer donker. Net de bedoeling. Nee, dat wordt echt heel spannend. Volkertwesseling. NL. Ja. Mooi toch? Zeker. Wanneer komt FRL trouwens? Dat is een goede vraag. Ja, mijn mem die weer me al voor. Dus ja. Maar staat de beurs. Ja, ik moet opzetten. Ja, van hier was ik oorwaski of zo. Dat ken ik nog. Ja, dat ken ik nog. Ja. Nou, ik beloof niks. Maar daar is ik weer thuiskomen, hè? Volkertwesseling.nl voor een leuke theatershow in de bus. Er zijn nog gratis voor. Onder andere mij deze lieftalige dames. En die kennen wel noemen spelen, vind ik net. Ja, zeker. Is me goed. Ja, Mashup. Die heb ik heel vaak draait op de radio. Dat wie een combinatie van al die verschillende noemers. Dat wordt dit dus ook. Ja, klopt. Kist er iets? Nee, je moet niks zeggen zeker. Nou, Femke net, nee. Dus dan sluit ik bij haar wel aan. Oké, ik vrees niks meer.
can tell where the journey will end, but I know where to start. They tell me I'm too young to understand. They say I caught up in a dreams will ever pass me by if I don't open up my eyes. Well, it's fine by me. So wake me up when it's all over. Get along with the voices. I'm older. You're trying to save me. Myself and I didn't know I was lost. So wake me up when it's all over, when I'm wiser and I'm older. All this time I was fighting myself and I didn't know I was lost. So wake me up when it's all over. Get along with the voices. Older, you're trying to save me. Myself and I didn't know I was lost. Hester en Femke. Ja, ben ik hier nieuws. Dit is bizar. Ik krijg even door de gong. Het is hier echt pikken donker in dit hele gebouw. Ja, kom net naar boeten. Er hingen al die hele enge mensen op de gong. Ik zit even de iPad-del is er. Daar heb ik in Joet wat nice man. Harry de Jong probeert met de Skype te verbinden. Oh, nou, dat is wel heel erg leuk. Ja, maar ja, Harry de Jong en Skype. Weet nog net wat. Maar het internet doet het wel, we showen. Ja, we showen. We showen. Dames, ontzettend bedankt. Dankjewel. Kijk, geen dank. Ben je verder ergens nog live te zien binnen? Kwart, ben je hem nog plan? Mag ik altijd even vregen? Ja, we hebben heel veel op plan. We hebben heel veel optredens staan. Dus dat staat ik allemaal wel bij ons op Facebook en op de site. Hester en Femke, hè? Hester en Femke inderdaad. Gewoon op Facebook. Kerst alles vinden en dan staat het allemaal. Ja. Succes met de theatervoorstellingen. Ja, komt helemaal goed. Volkertwesseling.nl voor meer informatie van die treien theatervoorstelling die dus nog op stapel staan.